Hallo, ik ben Sabine Tiels en ik sta hier aan de Maas omdat ik ambassadrice ben van het jaar van de Limburgse dialecten. Ik vind het dialect gewoon heel erg belangrijk omdat het me heel veel doet terugdenken aan mijn kindertijd. Het veel spullen wat ik hier aan de Maas gedaan heb, de bezoekjes die ik met mijn Peter aan de Maas bracht. Ja, het dialect dat was gaat wat er bij ons gewoon bij hoort. Mijn Maas sprak dialect tegen mij en dat doen we nog steeds, ik met mijn broer. En wat ik eigenlijk ook wel heel fijn vind, is dat Belgische en Limburgse dialecten eigenlijk heel kort bijeen staan. Want als wij gewoon de grens oversteken, kunnen we gewoon kallen en toch verstaan we elkaar. Het is een beetje spijtig dat het er wat aan doodgaan is, want mijn zoontje bijvoorbeeld wordt niet meer in dialect grootgebracht. Dat heeft te maken met het feit dat mijn mensen het niet spreken. Maar het zou best mogen blijven bestaan, vind ik, want het is heel charmant.